Goedemorgen, welkom bij Escape Room Designer. We zijn een bouwbedrijf gespecialiseerd in het bouwen en exploiteren van mobiele escape rooms. En mijn naam is Max en vandaag sta ik bij North Sea. En we gaan vandaag een spel spelen met de medewerkers op het gebied van cybersecurity. Hier binnen spelen ze dus een spel en na afloop krijgen ze een debrief van een expert van Boom Consultants. En wil je nou meer weten, dan zou ik zeggen, ga je mee?